Oké, meneer, ik heb 30.000 euro op zak. Maar bij een ander zie je een slot hangen. In die koelkast zie je een afstandsbediening liggen. Oh jongens, afstandsbediening! Die is gewoon Chinees waar naar kijkt. Nee. Nee. Ik vind het moeilijk! Toast, deze 8-8-8! 8-1-0-6! Toast! 8-2-1! Ik weet niet wat. Ik wil de rare intro doen, maar dit kan gewoon niet. Hey, hallo en welkom! Leuk dat jullie er zijn, jongens! Vandaag zijn we in Roeveen, maar alles is raar en geglitcht en mijn voeten zakken door de vloer en de gebouwen zijn half weg en het klopt helemaal geen reet van en ik weet niet hoe ik het op moet lossen, maar ik wil gewoon roleplayen zoals een echte goede roleplayer dat ik ben. Het ziet er allemaal even trouwens weer wat beter uit. Kijk, het ziet er beter uit. Ja, opgelost. Wie is die scooter? Van mij. Oh, van Mees. Ah! Toosie, kunnen we even langs het ziekenhuis? Oh ja, daar moet ik ook naartoe. Dag Toos! Dag Toos! Ik weet dat je wel. Nee! Oh zo! Je blokte hem echt! Ik wilde je net slaan! Oh nee, dat wil ik niet! Ga je er. Waarom heb je een scooter naar binnen genomen? We gaan een escape room doen. Escape room, Toos bij Tequila La. Hij heeft een escape room klaargezet en 25 euro die doen, was soffen. Willen jullie een rondje van de escape room doen? Ja, graag. Dat is 10.000 euro per persoon. Per persoon? 10.000 euro voor een escape room? Zeker weten. 10? Wat is dit? Een half uur tot een uur mee bezig. Wat voor ervaring krijg ik dan? Nee, maar wat voor ervaring krijgen we? Een hele speciale behandeling, Marcus. Een ervaring van een uur ongeveer. Tens een uur sneller weer eruit te komen natuurlijk. Ik vind het prima, jongens. Zullen we het doen? Ja, jij betaalt voor ons. Oké. Yes! We komen zo terug. Ik heb 30.000 euro op zak. Gerard, naar de voordeur meteen. We moeten zo snel mogelijk zijn. Oh, wij hebben 30.000... Nee, wij waren eerder. Zo zit vast, 2 seconden. Marcus! Ja? Kom je er niet uit? Nee. Kom even hierheen, Toos. Ik betaal vast. Oké, meneer, ik heb 30.000 euro op zak. Wacht even hoor. Toos, kom nou even. Hou op, jongens. Oké, ik haal hem wel weg. Ik haal hem wel weg. En dan zet hij hem naar achter. Let maar op. Ja, leuk hoor, leuk. Ik heb 30.000 euro op zak, meneer. U mag het daarbij ID 140. 145 neerleggen. Is het uiteindelijk de bedoeling dat jullie aan de achterzijde de deur weer weten te verlaten? Hiervoor heeft u een viercijferige code nodig. Deze kunt u vinden uiteindelijk door de verschillende oplossingen die u zult vinden in de escape room zelf. Dus veel succes, heren. Dank u wel. Ik heb de uitgang. We hebben gewonnen. Op de balie liggen een stapel tijdschriften. Achter de balie zie je alleen je eigen jassen hangen. Ja, maar ik had geen jas bij. Deze deur is op slot. Wel zie je een kaart lezen. Een kaart? Dus we hebben een kaartje nodig, jongens. Makkers, kijk eens in die tijdschriften. Oh! Inderdaad, in de tijdschriften vinden jullie een pasje. Kijk jongens, we hebben een pasje. Ik haal hem er doorheen. Hiermee gaat de deur open. Jongens, we gaan! De deur is open. De deur is open. Gerard, wil je wat drinken? Ik heb zin in een lekker bier. Op de tafel zie je verschillende open flessen drank, bierdopjes, muntjes, sigaretten en shotglazen. Ja. Oké, dan weten we dat. Toos, hier, wacht, laat mij. Ik heb er ook één. Komt-ie. Op de bar staan verschillende flessen drank, wat servetjes en glazen. Daarnaast ook 2 taps. Hierop staan de volgende dranken. AM bier, Piswassa, Loggerbier en Douche Gold. Achter de bar zie je verschillende gevulde koelkasten en flessen dranken staan. Hier is de deur, jongens. Ik denk dat we die hier uit moeten. Er hangt een slot op de deur. TV lijkt uit te staan. Op de muur hangen verschillende posters. Verder een rood gloeiend tequila la bord wat een beetje lijkt te knipperen. Ook zie je een bord met de tekst No Stage Dive. Nee, dat zie ik niet. Alleen No Crowdsurfing. Oké, daar is het tequila la bord. En die blijkt te knipperen. Maar dat knippert. Misschien is dat wel morsecode. Ja, maar niemand van ons kan morsecode. Op het podium staat een drumstel, 2 verschillende gitaren en 3 microfoons klaar. Voor de rest staan deze vol met speakers en versterkers. Allemaal verbonden met elkaar via een weerwar aan draden over de vloer. Oh ja. Oké, maar we weten dat hier een deur is. De tv staat uit. Er is een slot op de deur. We moeten even de uitgang... Kijk, hier is ook een uitgang, jongens. Oh, dit is verboden toegang. Je kunt op geen enkele manier naar binnen. Hier is ook een deur, jongens. Dit is de einddeur waar jullie uiteindelijk komen. Dit is de einddeur, jongens. Hier moeten we doorheen. Hier zie je de keypad waar je bij je viercijfer moet invullen. Mogen we de sleutel van de uitgang? Het is een viercijferige code. Hier staat op de tafel zie je een pokerspel liggen. Op tafel liggen de volgende kaarten.
harte 5, harte 9, schoppen aas, klaveren boer, harte koning. Verder zie je 3 dichte handen op tafel liggen. Oké, jongens, ik ga beneden kijken. Oh, je kan achter de bar. Kijk, hier zie je verschillende koelkasten, allemaal gevuld met drank. Maar bij een ander zie je een slot hangen. In die koelkast zie je een afstandsbediening liggen. Oh jongens, afstandsbediening! Waar? In de koelkast, maar die is op slot. Ja, waarom is alles op slot? Dan kom je toch nooit verder. Dus we hebben een sleuteltje nodig voor die koelkast. En daar zit een afstandsbediening. Kunnen we een van die tv's aandoen? Dat is een hele goeie, makkers. Ga gewoon overal kijken, jongens. Onder de dingen, bij de kaarten, onder de snoeren. Kijk gewoon overal voor een sleuteltje. Kijk, tussen de servetjes. Tussen de servetjes zie je niks. Onder het bord. Met de frietjes ligt daar wat, Marcus, kijk eens even. Ik zal even voor je kijken. Maar het bord met de frietjes ligt niks. Jongens, er staat een ketchupfles scheef hier. Kijk jij, dit is ondertoos, jawel. Oh ja, even kijken hoor. Daar vinden jullie een sleutel. Hey, we hebben hem! Jongens, ik ga naar de koelkast. Toos, ga naar de koelkast. Haal de afstandsbediening. Even kijken, is deze van de koelkast? Ik ga hem even passen hoor. Past die? Sleutel lijkt daar niet op te passen. Hij past niet. Hij past niet. Hier, probeer hier eens, Toos. Hier zit ook een hangslot. Hier zit ook een hangslot. Even kijken hoor. Ja, past daar lijkt hij wel te passen. Ja, Toos, ja, hij doet het. Kijk goed om je heen. Voorzichtig. Deze deur is dicht. Oh, die kunnen we. Deze is open. Een dartboard. In het kastje van het dartboard is een tekst te vinden. Op de muur tussen de posters zal je de score van de aap vinden. Gooi deze en je tweede stap zal oplichten. Op de muur tussen de posters zal je een score vinden? Ja. Vind even een score. Marcus, misschien doen we dan een paar dingen door elkaar heen. Maar er lagen boven wat muntjes. Misschien moeten die wel door de jukebox heen. Laten we dat onthouden en eerst de dingen zoeken. Dat is goed. Want dan, anders gaan we inderdaad helemaal zigzag en dan raken we misschien in de war. Zou het misschien te maken hebben met deze poolstokken? 2 en 3. 23. Dat bestaat het überhaupt? Dat bestaat niet. 21. Waarom moet je dat gooien dan? Oh, dan kan je toch 23 gooien? Een 20 en een 3. Of een 2 en een 3. Gooi een 2 en een 3. Ik druk hem met een 2 en ik druk hem met een 3. Zo. Nee, is niet goed. Oh, een dartboard. In het kastje van het dartboard is een tekst te vinden. Op de muur tussen de posters zal je de score van de aap vinden, Toos. De aap. Gooi deze en je tweede stap zal oplichten. Ik ga even naar boven. Zoek iets met een aap. Heb je iets gevonden, Toos? Nee, maar er liep ineens iemand naar binnen boven. Ik dacht dat de aap was. Zien we hier een aap tussen? Wordt even bijgeschenen. Ape of monkey? Het gaat om tekst misschien. Je leest ook mee, Gerard. Ja. Is dat niet een aap op dat plaatje? Welke? Die 4 mensen op een rij. Nee, dat dacht ik ook eerst aan. Maar dat lijkt niet echt op een aap. Dat lijkt een beetje op evolutie, dacht je al aan, hè? Ik weet het! Nou? Wat dan? 50! Hoezo? Nou, dat zal ik je eens even vertellen. Laat even zien dan. Kijk, monkey! Oh, hoe heb ik dat nou niet gelezen? Waar? Er staat inderdaad... Ik heb zo lang naar deze muur staan kijken. Waar staat monkey? En ik heb het gewoon niet gezien. De onderste letters. Dat kan je niet eens lezen, joh. En hoe kom je dan op 50? Ja, dat staat 50, 50, 50, 50, catchy monkey. Oh, mijn god. Ik dacht, er staat softly. Nee, wat moet ik nou doen? 5-0. Oh ja, wacht. Dubbel 20, 1 keer 10. De jukebox gaat aan. De jukebox staat aan, jongens. Ja, zet dat ding eens uit, jongens. We zijn aan het luisteren. Een oude jukebox. Hier zie je knoppen van A tot en met V. En de getallen 1 tot en met 8. Ik moet op de 8 drukken. Nummer 8. Druk op 8. 2, ploep. Er lijkt niks te gebeuren. Nee, ik moet op 8. Want die ligt, die brand zie je toch? Die brand ligt. Die nummer 8. Maar hoe weet je dan dat je erop moet klikken? Ja. Dat weet ik veel. Oké, jongens, we hebben een muntje nodig voor in de jukebox. Maar jongens. Ja. De jukebox 8 ging oplichten, toch? Ja, maar is dat niet de eerste cijfer? Of een cijfer van de code? Dat 8 is in plaats van indrukken, dat een van onze cijfers is. Ik heb een muntje, ik ga naar beneden. We onthouden 8 even, oké? Ik denk dat een code kan zijn. Een van de, ja? Oké, doe het gewoon je muntje erin. Ja, heb ik nu gedaan. Bestel boven alle flessen X-Nogo Vodka en vul het aantal als eerste in. Oké. Ik word moe van al die trappen. Ja. Mag ik alle X-Nogo vodka flessen? U krijgt hier 3 flessen. 3? Dat willen ze allemaal. Boven ook nog. Boven ook. Kom naar boven. We hebben ze allemaal nodig. Ik wil graag alle X-Nogo flessen. Allemaal. Krijgt 7 flessen. 7? Hoeveel kreeg jij er? 10? Het aantal moet je als eerste invullen op die machine. Vul het aantal als eerste in. Ja, gedaan.
De arcade lijkt op geen enkele manier inputs te accepteren. Misschien is 10 wel gewoon de eerste dan. Dan hebben we 10, we hebben al 8 hier. En dan missen we nog één cijfer. Misschien staat het 108 nog iets. Ja, of 10 nog iets 8. Nee, wacht eens. Vul het aantal als eerste in. Dat betekent dus dat je die als eerste moet doen. Dus 10 is 1. Dat zeg ik. En dan 8. Misschien. Nee, ga weg met je 8. Die hoort niet bij. Jawel. Maar jongens, wacht. Er ligt hier de pooltafel. Alleen de 9 lijkt in de pocket te liggen. Ja, pak die er dan uit. Ja, ik pak hem wel uit. Onder de 9 zie je een sleutel liggen. Oeh, dat is voor het ijskastje, jongens. De ijskastje. Ik heb hem. Ik zal het ijskastje open doen. Ik zal hem open doen. Ik pak daar de... Ik zal proberen. Werkt die? Ja, hij werkt. U kunt bij afstandsbediening. Oeh, hier Toos is afstandsbediening. Maar kan die afstandsbediening tegen kou? Oh, weet ik niet. Hij stond niet aan. Dat voelde niet koud. Reageert hij? Ja. De tv springt aan. Ah, de tv springt aan. Maar boven is er ook één, hè? Ik ben één... Er staat een rebus of zo hier. Oh, rebus. Nee, geen rebus. Oh, ik ben een oneven... Hè? Ik ben een oneven nummer. Ja, dat oneven nummer, ja. Moeten we niet letters zoeken of zo, of iets? Ik ben een oneven nummer. Ja, nee, maar we moeten het eerst allemaal hebben. Ik denk dat de man in de blouse toch wel een goed idee had. Oh, ja. Ik had een goed idee, jongens. Ga dingen zoeken. Die kaarten boven! Dat zijn hier, weet ik voor wat. Laten we het op zijn minst proberen. Jongens, check even al die drie dichte handen die op tafel liggen. Mag dat? Pak ze gewoon. Kijk even wat er op die kaarten staat. Ze zijn allemaal dicht. Even kijken, hoor. Ik pak nummer 2. Een harte aas en een schoppen 10. Laat eens even zien wat jij hebt. Jij hebt een schoppen 10 en een schoppen boer. En dan kijk ik nog even bij die andere. Ja, ik kan niet. Ja? En dat is een klaveren 2 en een klaveren 4. Oké, Wat staat er uit op dit beeldscherm, jongens? Ja, probeer deze aan te doen. Wie heeft afstandsbediening? Ja, ik heb mijn broekzak. Ja. Ja, nog een rebus. Hartstikke leuk dit. Nee, serieus? Ja. Er staat nog een rebus op, Gerard. Is het een andere of is het niet dezelfde, maar dan met de missende letters? Nee. Oké. Okay. Weet u dat zeker? Weet je het zeker, Toos? Dat het niet een ander is, maar dan met de missende letters? Wat? Weet je zeker dat het niet een ander is met de missende letters? Dat we hem zo oplossen? Nee. Toos! Weet ik niet. Ja, het lijkt mij van wel, als ik het zo zie. Oh ja, ik ben een oneven nummer. Ik ben een oneven nummer. Neem. Neem. Ik weet het. Neem. Ilt. Ilt? Neem. Het is gewoon Chinees waar naar kijk. Neem. Ik vind het moeilijk. Neem een. Een. Letter. Neem een letter. Een letter. Weg. Weg. En. Weg. Ik word. Nee, en ik word. En ik word. En ik word. En ik word een E? Nee, en ik word even. Dus neem een letter weg en ik word even. En daarna, het antwoord is de derde sleutel. Wat staat er nou? Heb je het opgeschreven? Nee. Ja, maar dan weten we het nog steeds. We hebben hem opgelost. Maar ik ben een oneven nummer. Neem een letter weg en ik word even. Het antwoord is de derde sleutel. Ja. Neem een letter weg en ik word even. 7. En dan de derde letter is een E. Is dat een 3 omgedraaid? Wat? 1, 0, 8, 3. Dat is de code, jongens. 1, 0, 8, 3. Hij zegt toch de derde letter is de sleutel. Ja, maar de derde letter is de sleutel. Dat is toch een E? Nee, dat staat er niet. Het antwoord is de derde. Oh, het antwoord is, sorry. De 7. Ja, dus 1, 0, 8, 7. Nee. Ik ga het gewoon proberen. Nee, Marcus. 1, 0, 8, 7. Hij is fout. Ja, wie had dat? Wacht, mijn andere techniek. 1, 0, 8, 3. Nee, stop. Marcus. Let nou even op, we hebben ook nog een drumstel beneden staan. Ja, oké, maar we hebben een 7. We hebben een 1-0. Maar ik weet niet wat ik met deze... wat stelt hier nou ineens voor briefje? Schoppen A. Welke van deze twee wint? Hand 1, 2, 3 of 4? Misschien is dat een ding. Welke heeft de beste hand bij pokeren? Maar dan moet je pokeren snappen. Ja, dan moet ik even weten wat je hebt. Oké, rustig zeggen. Klaveren 2, klaveren 4. Het gaat tussen 1 en 2. Hand 1 of hand 2, die wint. 2, ja. 2? Weten we het zeker? Okay, wint hij ook van jouw hand? We hebben een 10. Ja. We hebben een 8. 8 en een 7. Een 7. En een 2 nu. Marcus, kom even hier. Kijk even daar. Een hele grote hoeveelheid knopjes zijn hier te zien. Verder staat er een laptop open met verschillende programma's open. 2 keer open, maakt niet uit. Een Discord-kanaal die je net niet kan lezen door Spotify, iTunes en GarageBand. Zou ik eens GarageBand activeren?
Wat is GarageBand? Ik klik er wel op. Wat staat er op Spotify? Ja. Kan je eens kijken op Spotify, Gerard? Welk nummer staat open? Oh ja. Momenteel staat de Ketchup Song open. Ketchup Song? Abadabanda. Oh, misschien was dat een hit naar de ketchup. Die op de tafel, maar dat hebben we dan al. Kan je Discord kanaal eens openen? Als in sleep even wat aan de kant staat. Want je kan Discord net niet zien. Even met die muis een beetje aan de kant. Even alles aan de kant slepen zodat we Discord lezen. Weg. Minnetje. Zo. Wat lezen we? Sluit af met een 6. Sluit af met een 6. Dus we hebben 10. 10. Je kan toch niet 10? Het is toch een 1 tot... Het is... Misschien moet je die 0 niet meerekenen. 10, 8, 7, 2, 6. Het zijn maar 4 dingen, toch? Of ik niet? Ik toets even wat in. 1, 0, 8, 6. Ja. Geen Toos. Je moet eindigen met een 6. Kijk, Toos. We hadden dit gedaan. Die 8 ligt erop. Kreeg jij hier nog een bericht bij? Wat was het bericht van die 10? Dat je zei, begin met de 10 of zo. En vul het aantal als eerste in. Wacht. Je 8, 7, 2, 6. Want je moest eindigen met een 6. Hey, 8, 7, 2, 6. Wacht. Toos. We hadden 7 boven gekregen. Een 7! Het is helemaal geen 10, want hij zei boven en die 3 beneden waren niks. Dus 1-0 is niks. Het is 7, 8, 2, 6. 7, 8, 2, 6. Ik weet het. Wij doen heel leuk 10. Maar we hebben de 3 beneden gekregen en 7 boven. En het ging erom, hoeveel krijg je erboven? Dus 7, 8, 2, 6. Kut, ik dacht dat ik hem had. Waar gaan die draden uiteindelijk heen, allemaal? Zit ze ook aan iets anders, aan hetzelfde ding verbonden? Ja, volgens mij wel, toch? Ze lijken allemaal aan te sluiten op een paar versterkers. Er staan 5 versterkers in totaal. 5 versterkers, jongens. 1, 2, 3, 5. Wat doe je? Ik weet niet wat u verwacht, maar er zal niks gebeuren. We hebben toch al alle cijfers? Oké, verander de 7 is naar een 3. 7, 8, 2, 6. Nee, wacht. 8, 7, 2, 6. 8. Laat mij even. 2, 6, 7. Nee, laat mij nou even. Toast 2 seconden. 8, 1, 0, 6. Toast, stop. 8, 2, 1, 6. Stop, ik trek je weg. Ik trek je erachter. 1, 0, 6, ik trek je weg. Nee, man, ik blijf staan. Ik hou vast aan die bar. Ik heb oprecht een idee. 3, 2, 8, 6. Het zijn maar 4 cijfers, lul. 3, 2, dat zeg ik toch? 3, 2, 8, 6. We hebben nog 18 minuten en dan zitten we hier voor altijd opgesloten. Oké, 8 jongens. Ik denk dat 8 daar niet de code is, maar we moeten iets met die 8 doen. Ga eens kijken bij het dartboard. En je tweede stap zal oplichten. Dus de tweede stap was die 8. De tweede stap... 7, 8, vraagteken 6. Oké, 7, 8, puntje. Nee, we gaan niet tozen, we gaan niet gokken. Dat was die 6. Is het Windows 10 of Windows 8, meneer? Heren, jullie zijn zo lang bezig geweest met een heel mooi raadsel. Wat doe je? 8, 7, 6. Wat, Toos? Ja! Hoezo was het 7, 8, 7, 6? Toos! Wat was de 7? Het televisieraadsel hier. Oh mijn god. Hoe zijn we die vergeten? Hoe zijn we de 7 vergeten van de televisie? We hebben het gehouden. Ja, maar die eerste 7 was toch ook van de televisie? Nee, dat was van de drinken. Of dat je moest krijgen. We zijn de hele televisie vergeten. En we deden eerst 10, maar 10 was het helemaal niet, want het ging om boven. Dit was leuk, jongens. Ik hoop dat jullie het in ieder geval leuk hebben gevonden. Ik vond het helemaal prachtig. Wat een duur ritje. Feliciteren met de tweede tijd. U heeft er 48 minuten over gedaan. De tweede? Wie heeft er nummer 1? Dat is de heer Toos Matroos. Nee! Toos! Jongens, als we nou allemaal nog een keer 10.000 inleggen, dan gaan we gewoon direct doorrennen. En dan doen we het in 30 seconden. En dan hebben we ook het record.